Bonjour, ik ben bezig met het planten van mijn productiebosje. Ik heb vorig jaar kastanjes gezaaid en eikenboompjes uit het bos gehaald, kleine zaailingen. En nu is het tijd om ze te planten in het productiebosje om hout te produceren voor de verwarming. Nou, ik heb gaten gegraven. Daar heb ik koeienmest in gedaan. Die koeienmest uit de schuur nog steeds, want die berg is nog lang niet op. Maar ik had een week van tevoren, dus vorige week gemaaid. Al die pollen weggebroussureerd. Maar moet je kijken hier, dat komt alweer, het is alweer meer dan een decimeter gegroeid. Dus ik ga nou maar die pollen eromheen een beetje weghakken om de plantjes, om de boompjes. Want anders komen de slakken er van het voorjaar weer bij. En dan maar heel goed maaien. Maar wat hebben we allemaal? Nou, hier hebben we dus de tamme kastanje, volgens mij. Hè? Paardenkastanje, daar doe ik er 2 van. Dan heb ik er hier al eentje gepoot. Je ziet het haast niet, want er zit geen blad meer aan. Nou, dit is al een hele mooie eik. En es. Ik ga 3 essen doen, want die groeien hard. En het is heel goed hout voor de verwarming. Je kan het gelijk opstoken of je kan het gewoon laten wachten of laten drogen en dan opstoken. Waarschijnlijk staan hier daarom ook zoveel essenbomen overal. Gewoon voor de hout, voor de verwarming. Eens even kijken hoor. Een kastanjeboom. En ik heb hier 1 esdoorn. Dus dat is wat anders dan een es. Want we wonen hier dus in Le Petit Canada. Kwam ik pas geleden achter. En dan mag een esdoorn, de maple leaf van Canada, natuurlijk niet te ontbreken. Dat vond ik wel leuk. En ik heb vanochtend heb ik een paar berkjes, 3 berkjes uit het bos gehaald. Of bos, meer een soort houtkapgebied. Wat weer aan het volgroeien is. Ik denk, nou, dan kan ik makkelijk wel een paar berkjes vandaan halen. Die groeien heel hard. En dan heb je dus hopelijk snel hout en een mooie witte stam natuurlijk. Dus zeg maar dit hele gebied tot, ja, je kan het waarschijnlijk niet zien. Ik heb er bamboestokjes bijgezet. Komt dan vol met boompjes. En ja, het gaat wel 15 jaar duren voordat we de eerste boom de eerste stam kunnen kappen. Maar goed, maakt niet uit. Dan ben ik 69, dus wie weet ga ik het meemaken. Maar de bedoeling is dus dat als we de boom gaan kappen, dat we dan een deel van de stam laten staan. En dan groeit er in 12 jaar, dus sneller dan nu normaal deze boom eerst, ja, die moet natuurlijk eerst settelen, wortels. Maar als je dan de wortels laat zitten en een stuk van de stam, dan groeit daarna veel sneller weer een boom erop. Dus heb je een soort cyclus. Om de 12 jaar kan je dan hout kappen voor de verwarming. Dus nou ja, moet maar even kijken hoe dat gaat lopen. Het is in ieder geval gewoon hartstikke leuk om te zien hoe het hier gaat groeien. Ja, misschien komen er wel andere planten bij in het gras. Hopelijk gaan die pollen een beetje weg. Die ga ik nu maar om de boompjes, kijk hier staat een S, een beetje wegkappen, eruit halen. Daar ook nog een gat. Oh, hier staat nog een mooi kastanjetje, zie je het? Ja, volgens mij gaat dat er hartstikke leuk uitzien. Het is natuurlijk hartstikke leuk om te zien hoe zich dat gaat ontwikkelen. Of ik nou wel of niet ooit bomen ga kappen op mijn eigen grond. Maar we zullen het wel zien. Nou, dat was het. A plus!